hoofdje en onder het kindertje. Doe je armpje er maar onder, schatje. Ze vindt het nog steeds niet lekker. Hé, lekker warm. Nee, ze vindt het nog niet zo lekker. Nou, nu begint het te komen. Doe je handje maar onder water. Zo. Je moet wel 10 vingers hebben. Je moet ze alle 10 gebruiken. Nee, handje onder water. Kun je de handje onder water duwen? Ja, dat duwt ze toch wel weer naar boven. Ja. Dus je zelf wil liggen. Een beetje rechtop zetten, denk ik. Rechtop zetten? Dus jullie bedoelen dat ze helemaal in liggen, hè? Hier in de tummy tubs zoals ze het zelf zijn. Ja, oké. En laat je gewoon op de hand hangen en zij hangt zoals zij wel lekker wil hangen. Ja, Dat zij Op een gegeven moment kun je het rondje en lekker een beetje fijn, ja. dat is fijn. dus Dadelijk echt niet leuk vindt. Jullie ook die leuk. We kunnen hem lekker uithalen. Als je het leuk vindt, dan haal je het een minuut of 5 vol. Ja. Heb je nu dan, ja, eigenlijk erin en eruit. Nou, het ziet er niet uit dat je het leuk vindt, hè?